Hajime, begin van de strijd. Dat is gewoon mijn favoriete techniek en dat is Kizamizuki. Bij het boulderen wordt heel vaak de dyno gebruikt. En deze gebruik ik ook vaak, is Kyakuzuki. Os, respect voor elkaar. Naast buitenspel en demarages moeten we over 5 jaar ook alles weten over Belai Lussen en Hangetsu Dag. Klimmen en karate lijken namelijk 2 van de nieuwe Olympische sporten te gaan worden. En laten we van beide nu een hoop talent hebben in Limburg. Nou, ik kreeg een sms'je van een vader en coach. Ik zag, het wordt Olympisch. Ja, superleuk natuurlijk. Klimmen is best wel een groeiende sport. In Nederland, maar ook in andere landen. En het is gewoon heel leuk dat wordt opgepikt door zo'n grote organisatie met zo'n belangrijk evenement. Nou, ik schat de kans heel groot in dat Japan de bakermat is van het karate. Net zoals het vroeger in 1964 was, toen Anton Geesink Olympisch kampioen werd. Toen was het ook in Japan, in Tokio, en toen werd judo geïntroduceerd op de Olympische Spelen. Zo verwacht ik eigenlijk nu ook natuurlijk het karate op de Olympische Spelen. Rachel Nilwik uit Heerlen is meervoudig Nederlands kampioen klimmen. Zelf gaat ze niet meer voor de Spelen van 2020, maar als trainster van jong Limburgs talent wil ze Tokio wel halen. We hebben echt wel veelbelovend talent rondlopen en ze zitten nu op het topniveau in Nederland in hun leeftijdscategorie. En we hopen dat ze gewoon kunnen doorgroeien op de weg die ze zijn opgegaan, die ze zijn ingeslagen. En als ze internationaal de aansluiting kunnen vinden, dan kunnen ze ook in Tokio daar staan, misschien straks wel. Ja. Dat is het! Wat is dat extra stapje dat je nog moet maken om op de Olympische Spelen in Tokio iedereen van de mat af te vegen? Nou, ik denk gewoon extra hard trainen en gewoon in jezelf geloven. Het is echt een groot talent. Nou, ik schat de kansen toch wel vrij hoog in, zeker met haar capaciteiten. Dus dat we weer een Limburger op de Spelen hebben staan in de toekomst. En vallen de klimmers en karateka's straks toch tegen, dan kunnen we altijd nog de golfsurfers, honkballers of skateboarders gaan aanmoedigen. Want ook die sporten willen ze in Tokio op de Spelen zien. Het definitieve besluit wordt hierover volgend jaar trouwens pas genomen. Na de Spelen in Rio.